dat ziet je niet de helft van dat duo? Ja. Kijk. Wie hoort de ook alweer? Ja, Fred en Toon. Toon en Fred. Fred en Toon. Nee, we hadden hier gezien de foto van André Hazes. Ja, die had die aangetrokken op. André Hazes uit. Niks verrooien. Ik weet niet of het thuis is, maar... Ja, daar komen we maar op één manier achter. Want dan moest toch wel de ultra fan zien. De Jan Willem. Die waarschijnlijk een beetje verliefd is op Veronica. Hij komt van Amsterdam, hè? Kanten. Oh ja? Ja. Oeh, dan zal er wel een beetje in een minder humeur zien als het een echte Amsterdammer is. Ja, dat valt met, hoor. Ja? Ja. Ja, ik vrees het ergste. Ja. Huur ik wat? Ik dacht ook dat het hoort. Ik maak je even wakker tot mijn spijt. Nee, helaas. Schade. Ja, dan moeten we het met O doen. Ja, dat zeg ik. Ja. En ziet je dan Fred of ziet je dan anderen? Ik ben Toon. Toon. Ja. Hoe lang doet je dat al? Denk kort tegen de 8 jaar aan. Kijk. En leg nog even uit voor de mensen, want Fred en Toon. Toon en Fred. We nemen altijd de week door van de gemeente Berg eigenlijk. Kijk. En dat doet je bij Omroep Maasduinen. Maasduin Centraal. Maasduinen Centraal. Kijk. Ja. Eerst hebben wij bij Maasduinen gezeten, op televisie. Ik ben er even op geweest, maar ja, die verstandhouding is niet zo goed. Hè, met, Oh god. En nou zit je bij Maasduinen Centraal. Ja, En door is alles koekenij. we zitten daar goed. Maar dan zit je op de radio. We zitten gewoon op Facebook. Op Facebook? Ja. Oké. En alle dingen, Instagram, noem maar op. Maar dat was niet omdat mensen dachten van dat je meer voor de radio hoort als voor de televisie. Nee, bij televisie werd altijd goed bekeken. En dat vonden veel mensen, de oudere mensen, vonden dat ja, toch niet zo mooi dat we weggingen. Ja, maar je ziet er nog op Facebook. Ja. En heel veel mensen, vooral ook de oudere mensen, zitten nog op Facebook. Ja, Dus- dus we hebben nog wel veel volgers. Dus, Hey, als we het hebben over de vorige week, hè? ja. Wat heb je toen zo al besproken? Ja, dat is ja, veel de kermissen, die hebben we nou een beetje gehad. En dat, ja, de gemeente had weer geen, de agenda eruit gegooid voor de raadsvergadering. Ja? Dat ze weer geen punten hadden. Dus die zien ook een recessie gegaan, denk ik. Oh. Heeft dat iets met vakantietijd nog te maken of wat? Of, Ja, dat weet ik niet. Dat heb ik zo niet te zeggen. oh, maar wat heeft dat met de kermissen te maken? Ja, nee, de kermissen ook. Hè. Dat is, de gemeente doet er niet zoveel meer aan. Hè. Oké. En die Wello die hebben dat veel zelf moeten doen. Hier in Affer, dat was van de werk. Dat is zo voorbij. Dat gaat nog wel allemaal. Dat gemeente die... ja, omdat dat goed loopt, dat zo zeggen. Heb je het ook wel eens over zwerfvuil bijvoorbeeld? Hebben we het ook eens over gehad, Ja? ja. Dat is ook... Want dus even een stapje naar links of Ja. naar rechts. ja. Ja, ja, kijk. Ja, nee, toon. Ja, kijk. Ja, dat bedoel ik nou, hè. Ja. Dan moest dat, kijk, als personality, als bekende, Het is toch mooi dat je dat rechts op zet. dan moet je toch wel eigenlijk het goede voorbeeld Een geven. van de of niet? enkele rogers die er nog zien, hè. Ja, ziet je een beetje Ja, een Fred oetstervend ja, ras. Fred en ik roken allebei dag. Dus. En wie rookt er het hardste? Nou, ik denk alle twee wel. Samen. Oké. Maar goed, maar die moesten natuurlijk even snel uitmaken en dan dadelijk gießen dat natuurlijk gewoon netjes op. Dat wordt opgeruimd.
Oké. Hey, hoe is de rolverdeling tussen Dig en Fred? Nou, Want daar is natuurlijk, hè, daar is Bas en Adriaan, daar is de Dieken en de Dunne. Om eens een paar duo's op te nemen. De Three Stooges. Vroeger had ze in Amerika, maar dat giet niet, want je ziet maar met tweeën. Wie is de rolverdeling? Ben je de aangever? nee, de aangever die hebben dat, we weten nooit wat we daarvoor moeten hebben. Oh, je doet maar wat. Nee, ja, in feite, we kregen gewoon wat voorgeschoteld en maak er maar wat van. Oh, wacht. Dus de onderwerpen werden ook aangereikt? Ja. Ah. Oké, en dat doet Emus van doet, Maasduinen Centraal. Dat doet Chris, ik ken die gelijk ook wel. Chris, ja. Chris Smets. Ja. Ja. En die fluistert ook eigenlijk in zo van... Dan hadden we al een briefje gemaakt en dan staat op waar we het over moeten hebben. En dan kunt je helemaal leeglopen. Ja. Hij moet maar mij wat knippen, dat het te grof zit. Oké, wat dus schuttingwoorden en zo, dat ken niet? Nee, ja, maar enkele maar. Oké. En dan doordenkertjes, dan is je ook af en toe... Ja? ja. Want je ziet wel een beetje van de doordenkers. Ja, dat vind ik wel. Oké. Hey, en wat ken er qua onderwerpen nou absoluut niet? Nou, bijna kan alles, als het maar geen reclame is. Oké. Ja, maar dat moet je Zet, niet, zet er wel af en toe tussen, maar... Ja. Ja, goed. Best eens een seuken. Ja. Kijk. Ja, dat is als een cameraman van de jongere generatie is. Daar zoekt het dan direct op. Ja, die had alles bij de hand, joh. Ja. Ja. En zit ze op Facebook? Want ze zit op Facebook. Ja, of Oké. kijk aan... Oh, dan kunnen we misschien Fred ook even laten zien. Wat is dat? Heb jij gezien? Hou hem eens vast. Ja? Ik weet het niet. Wie is dit? Ik weet niet of dat het Ja, is. volgens mij huur ik Toon. Zie je dat niet? Nou, we gaan nog wel eens op zoek. Ja, dat is... Ja, dat is Chris. Dat is Chris. Maar waar zie je dan? Nee, daar zitten we niet bij. Oh, daar zit je niet bij. Oké. So excited you could join us Oh nee, today. nou ja, goed. Ja, kijk, alleen hebben we lekker Arizona, die is dicht in Bergen nou. Dat mag ze nou zeggen, want dat mocht ze dan eerst niet. Hè? Als ze dat- Arizona die zegt, dingen- dan die wordt dat dingen reclame. wel. Die dingen wel. Ja. Maar er is toch niet iedere dinsdagochtend een soort van autogedeuns? Ja, maar daar hebben ze eerst ingezet, die mensen. Die hadden op Mozaïek, had die dat denk ik ook. Was de moeilijk. rest, ja, wie is er wel in Bergen? Ja, jong. Centrum in Bergen, dat is Mozaïek. Oké. Ja? Ja, Ja? daar hadden die een restaurant en dat is nou ook dicht. Heb ik ook gehuurd. Ja, en daar hebben wij de laatste schnitzels gegeten. Die en Fred. Ja. Was dat onbeperkt snitselaten? Ja, voor ons wel. Oh, domme Toon. Dat zien dan van die dingetjes. Weet je, wat die ze als bekend figuur dan, hè? Dat neemt ze dan toch maar wat mooi mee. En we hebben ook eens in Sieverwald gezegd, dat hadden ze 's morgens al om 10 uur een spergelsoep en dan een spergelmenu. Oh, dan ging je even een vorkje meeprikken en Ja, een beetje alle horen door. Dan doen we de opnames en dan... De week doornemen. ja. En die Wallenlooien hebben ze er tussen de koeien ingezet met die erbij. Oké. Heeft ze de schoon toen wel een beetje zuiver gehaald? Ja, dat kreeg ik wel. Ja, dat moet toch, of niet? Ja, nou ja, ik zou me ook kunnen voorstellen dat er mensen zien die zeggen van, nou, Toon en Fred, man, dat is net poep in de schoen. Daar komen we gar niet meer vanaf. Alleen Fred, Dus 8 jaar zien die al aan de gang. ik vond het mooiste... met Zeggen ze Fred- misschien voor ons ook wel. Ja, ik vond het mooiste Hè? met Fred, dat was een koe bij, ja. Die lag hem eens in de nek te lekken. Die was verliefd op hem, dus Een koe. ja, Oké. dat is een mooie dingen allemaal. En wie is dat afgelopen? Zien ze een stijl geworden? Of, Nee. nee? Nee, maar... Hey, wat zou je, Toon, even alle gekheid door mijn stokje. Wat zou je dan nou gebeuren als een van 8 weg zou vallen? Weet ik niet of er iets nieuws komt dan... Nee, maar stel dat Fred zou wegvallen. Zou je Ja. zich dan doorgaan? Of heeft ik zoiets van, nee, Fred en ik weer huren bij elkaar. Als Fred niet meer mee kan doen, dan stop ik ook. Ja, dan denk ik er ook zo op, ja. Dan is het goed geweest. Ja, vind ik wel. Wat gaan ze dan doen? Ja, mijn grote... Dan moest ze gewoon betalen voor de schnitzels voort. Maar ik heb een grote hobby, dat is bejaardig. Dus, Aha!
Dus, 3 banden? ja, alles. Ja, lager niveautje bij mij. Ja, boeien. Maar Maar als ze dat met veel plezier doen. Nou, we waren een grote vereniging. We zitten in Sievergewald, de Boerenbond. Ik weet niet of je het gezien had. Langsgekomen. Nee. De Ja, boot, daar zijn we wel eens langsgekomen, maar daar hebben wij ons lokaal. Dus oké. Mochten we door een keer toevallig langskomen en die best door een biljart, hè, dan met ze het. dat mag. Maar altijd ben ik over. Dan gaan we het niet over schnitzels hebben, maar gewoon over biljarten. Dat kan. Helemaal. Nou zien er wel eens mensen die gezegd hebben, ja, Fred en Toon, dat is een soort van Siamese tweeling. Ja. Dat ziet je dus niet. Fred is toch deze langer als die, Ja. hè? Ja. Deze ook wat smaler als die, Ja. volgens mij. Een Waar is Fred? Fred, dat is uit die België. Een muzikant is hij ook, hè? Is dat zo? Ja. Maar weet je altijd van elkaar wat gaan doen ziet? Niet altijd, maar wel. We weten wel eens waar we heen gaan. We gaan ook Oké. samen af en toe wel eens. Ja, ook nog muziek. Kijk, dus dit is dan het bewijs dat bekende duo's, presentatoren, niet altijd boeten de opnames elkaar de hersens inslaan.